Zeeuwse politici met dubbelfuncties begrijpen niet waarom daar ophef over is. En rijk worden ze er ook niet van, zeggen ze. Als je het voor het geld zou doen, dan kom je waarschijnlijk op een uurloon uit, waar je gewoon ook als afwashulp in een restaurant aan de slag kan gaan. En verder in deze uitzending. Meer aangifte gedaan van inbraak. En wel of geen winterterrassen. Goedenavond. Het combineren van politieke functies staat ter discussie. Morgen wordt in Zeeland een plan ondertekend om dat tegen te gaan. Maar dat zorgt voor commotie. Vooral bij partijen die mensen met dubbele petten in de gelederen hebben uiteraard. Die bijvoorbeeld en raadslid en statenlid zijn. Dat stapelen van functies kan lucratief zijn, becijferde onze politieke redactie. 4.500 euro bruto verdient u met die functies. Zit ik daarbij in de buurt? Klopt dat? Volgens mij zijn dat gewoon vastgestelde uitkeringen en volgens mij klopt dat, ja. Wat houdt u daar uiteindelijk van over? Weet u dat eigenlijk? Nee, dat weet ik echt niet. In Nederland wordt heel veel belasting geheven, dus daar zal wel de helft afgaan, denk ik. Dus als je actief bent in de gemeenteraad en de provinciale staten, hou je daar netto misschien 1600 euro aan over. Nou, dat is natuurlijk niet veel, daar kan je geen hypotheek van betalen. Nee. Dus als ik dan aan u vraag in hoeverre speelt geld een rol met al die functies, wat zegt u dan? Nou ja, dat speelt eigenlijk gewoon geen rol. En dat is heel makkelijk om te zeggen. Dat klinkt ook een beetje natuurlijk op een bijzondere manier. Maar als je het voor het geld zou doen, dan kom je waarschijnlijk op een uurloon uit, waar je gewoon ook als afwashulp in een restaurant aan de slag kan gaan. En dat is echt ver beneden peil. Dat geeft niet, daar kies je voor. Het is ook een soort roeping, je moet het ook graag willen doen. Patrick van der Hoef zat tot afgelopen najaar ook in de Tweede Kamer. Hij werd niet herkozen en daarom krijgt hij de komende 2 jaar nog wachtgeld. Het eerste jaar 80% van ruim 10.000 euro. Het tweede jaar 70%. Hoeveel uur werkt u er eigenlijk voor? Nou, dat is ongelooflijk. Als ik kijk vooral ook naar de top 3 zeg maar, van onze fractie Zeeland en ook het PVV in Terneuzen, zeg maar, dat is minimaal ongeveer toch tussen de 24 en de 30 uur per persoon, per item waar je zit. Dus of je nou in de gemeenteraad zit of je zit in de provinciale staten. En dat gaat tot 's nachts door. Je krijgt itempjes, je krijgt berichtjes, je krijgt social media, telefoongesprekken, werkbezoeken. Het is een hele lange lijst. Daar ben je bijna voltijds mee bezig. Want je spreekt zoveel mensen, je hebt zoveel achterbandiscussies, je bent met burgers in gesprek, je verdiept je in dossiers. Dus het is bijna een voltijds aangelegenheid. Speelt geld een rol in die dubbelfuncties? Dat is eigenlijk de vraag die ik wil stellen. Ik ben fulltime politicus. Ik heb daar geen neveninkomsten naast. Dus ik denk dat dat de vraag wel beantwoordt. Ja, maar dan bent u toch ook heel afhankelijk van dat salaris? Inderdaad, vandaar dat ik ook hartstikke goed mijn best doe om het vertrouwen van het volk te houden, zodat ik herkozen kan worden. De afgelopen week is in verschillende besturen in Zeeland geprobeerd om een stokje te steken voor de afspraken over dubbele petten. Marien Weststraten bijvoorbeeld diende een motie in de gemeente Rijperswaal. Daar is hij zelf gemeenteraadslid. Hij is ook dagelijks bestuurder van het waterschap en fractieondersteuner voor de Partij voor Zeeland in Provinciale Staten. Kijk, op het moment dat die framing bestaat dat iemand met de dubbelfuncties die gewoon toegestaan zijn, in een hoek gezet wordt, ja, het zou misschien nog wel eens kunnen zijn dat dat nadelig voor je uitpakt, terwijl je grondwettelijk gewoon normaal datgene doet wat kan. En dat mag ook. In Terneuzen proberen de PVV en de groep Paula Stoker, allebei fracties met dubbele petten, ondertekening te voorkomen. De Partij voor Zeeland, de partij met de meeste dubbele petten in Zeeland, probeerde in Provinciale Staten hetzelfde. Dat mislukte. Morgen is de ondertekening van de afspraken. Ja, en die afspraken zijn geen verbod op dubbele functies. Wel wordt ermee gezegd dat ze onwenselijk zijn. Voornamelijk omdat belangenverstrengeling op de loer ligt. In Zeeland hebben in totaal 11 politici meer dan 1 betaalde baan in het openbaar bestuur. Het aantal aangiften voor woninginbraak is deze eerste 2 maanden van het jaar veel hoger dan normaal. Dat blijkt uit cijfers van de politie. De aangiftecijfers in februari zijn de hoogste sinds 2020. En ook januari liet een piek zien. De meeste aangiften komen uit Capelle, Hulst, Axel en Ierseke. En wat opvalt is dat de Zeeuwse cijfers afwijken van het landelijke beeld. Zeeland is de enige provincie waar het aantal aangiften is toegenomen.
Hou je niet van de winterterrassen in Middelburg, dan kun je opgelucht ademhalen, want ze worden weer weggehaald. Toch zijn ze volgens restauranteigenaren van groot belang. Het is wel een economisch belang voor de winterstad, zeg maar. Dus, over de lengte kan je natuurlijk discussiëren. Maar het feit dat Winterstad hier is en dat we het met z'n allen zo mooi hebben opgebouwd, ja, dat is wel wat waard om te bewaren, zeg maar. Een groep bewoners zorgt ervoor dat de terrassen vanaf volgende winter korter blijven staan. Maar op straat overheerst een ander gevoel. Leuk en gezellig. Het geeft echt een beetje een huiskamersfeer. En ik heb de laatste jaren in Rotterdam gewoond en daar heb je dat niet. Dus dit is wel echt iets Middelburgs. Als toerist of als mensen die hier wonen is het wel gezellig natuurlijk. Vanaf volgend jaar dus 3 maanden winterterrassen in plaats van 4. De buurtsuper in Kwadendamme staat op omvallen en daarom doet de eigenaar van de winkel een oproep. Kom langs, zeker in de wintermaanden als er geen toeristen zijn. Al doen ze maar een kwart van hun boodschappen hier, dan zijn wij ook al snel gered, denk ik. Ik kan zo 5 dorpen opnoemen die niks meer hebben nu. Serenhoek, Worstelen, Leeuwdorp, Gansweert, Grijpskerken. We proberen dit een beetje in leven te houden, zodat ook niet hier in Kwadendamme straks niks meer is. Een verjaardag om nooit meer te vergeten vandaag in Veren. Reinier Bovendorp werd 100 jaar en kreeg niet alleen bezoek van de burgemeester, maar ook van 2 militairen, want hij kreeg een onderscheiding. Ik was een paar weken geleden bij mijn opa op visite en we zaten door zijn fotoboek heen te bladeren. En het viel me op dat deze medaille ontbrak eigenlijk. En toen zei hij, die heb ik nooit gehad. Bovendorp kreeg het ereteken voor orde en vrede omdat hij diende in Nederlands-Indië. Een periode waar hij niet vaak aan terugdenkt. Voor mij was het wel van een gewone tijd. Je is overal geplaatst en je gaat overal naartoe. 100 jaar oud worden gaat volgens hem helemaal vanzelf. Het gaat als een gangetje. Je doet er niks van. Hoe vergaat het de oud-leerlingen van het Auris College in Goes? De middelbare school voor jongeren die doof of slechthorend zijn of een taalontwikkelingsstoornis hebben, moest dicht. Er waren te weinig leerlingen. 46 van hen moesten naar een andere school. Een deel ging naar Scalda. Hey jongens, wat we vandaag gaan oefenen is een stukje van de proeven van bekwaamheid. Het eerste halfjaar hebben deze studenten achter de rug. Het was even schrikken dat de oude school dichtging, maar... Hier vind ik het wel beter. Gewoon waar ik richting op heb. Waar ik meer ervaring heb, vind ik het leuker hier. Fijner. Het is meer je eigen verantwoordelijkheid laten zien en je eigen initiatief tonen. Hier is wel best wel leuker, zou ik zeggen. Hier is gewoon heel erg rustig, niks van stress nodig. Ik zeg je eerlijk, ik vind het eigenlijk hetzelfde. Maar hier leer ik meer dan bij de oude school. Ik denk dat we mogen zeggen dat we super trots zijn omdat we van de leerlingen terugkrijgen dat zij het eigenlijk gewoon helemaal prima vinden. We zien geen leerlingen met terugvallen. We hoeven niet superveel extra's in te zetten. In totaal zijn 18 middelbare scholieren van Auris dit schooljaar begonnen bij Scalda in verschillende richtingen. Om de overgang soepel te laten verlopen is een zogenoemde tussenvoorziening opgericht. De tussenvoorziening is een samenwerking tussen Scalda en Auris, waarbij we de studenten dit schooljaar begeleiden naar het behalen van het assistent niveau 1 diploma. Dit zijn de producten die vandaag binnengekomen zijn. Voor jullie of jullie graag dit hierin willen zetten. De jongeren die van het Auris College in Goes komen hebben een taalontwikkelingsstoornis, zijn slechthorend of doof. Sommige studenten hebben daarom extra begeleiding nodig. We hebben ook in het team van Startcollege met alle collega's die onderwijs verzorgen voor niveau 1 een scholingen van Auris gehad op hoe kunnen we de doelgroep goed bedienen. Wat is daarbij belangrijk? Hoe kunnen we die ondersteuning die de doelgroep vraagt ook in het onderwijs, het mbo-onderwijs binnen Scalda verzorgen, ook in de toekomst. Dus niet alleen voor dit jaar, maar eigenlijk juist ook voor de jaren die nog komen. Daar liggen 3 cadeautjes die je wilt graag een klant heel graag ingepakt hebben. Zo heeft docent Wilco die scholing gehad, maar krijgt hij dit jaar nog hulp van collega Wouter van Auris. Die ondersteunt mij op bepaalde stukken. Ik vraag ook regelmatig feedback aan hem. Zijn er dingen die ik misschien nog beter zou kunnen doen? Mis ik iets? En ja, hij valt regelmatig bij, want hij heeft in het verleden bij Auris zelf ook verkoop gegeven. Dus we ondersteunen elkaar enorm daarin. Maar na dit schooljaar verdwijnt de tussenvoorziening. Scalda is echt in staat om
onze expertise over te nemen, daar inzicht in te hebben en dat uit te stralen op de leerlingen. Dus de tussenvoorziening aan zich is ook niet meer nodig volgend schooljaar. Dus mag je die daar zo bij zetten en dan heb je dit onderdeeltje afgerond. Aan het eind van dit schooljaar hebben de studenten hun mbo-niveau 1 diploma op zak. Ze kunnen dan gaan werken of verder leren voor niveau 2. Het was opnieuw een mooie, zonnige dag. De temperaturen liepen op tot 17,5 graden. En er stond ook wat minder wind dan gisteren. Morgen begint de dag met wat bewolking. In de middag opnieuw zonnig. Ja, de regen die zien we deze dagen even niet. En dit was Zeeland Nu. Online vind je nog het verhaal over Wilco. Die brengt een bezoek aan alle voetbalclubs in Nederland. En hij was dus ook in onze provincie. Wat hij ervan vond hier, dat lees je in de app en op de site. Tot zover. Fijne avond.